Een schub in de hand. Goedemiddag. Nou, ik ken het wel, maar Wie gaat het? slecht. Slecht. Ja. Moet ik u ook even de hand geven? Of geeft het niet? Ja, maar ik voel net loes gewoon, dus Oh, sorry. maar wat betekent slecht? Oh, weinig gevangen. Weinig muntjes, weinig verbroedervondsten. Maar wel iets. Ja, niet veel bezinders. Oh. En ik ben altijd benieuwd naar, want we hebben wel eens mensen zo wie in de uitzending gaat. Wat bepaalt nou naar welke plek dat je gaat? Waarom ziet je vandaag heen naartoe gegaan? Omdat hij veel oude bewoning heeft gezeten. Romeins, middeleeuws. We hebben een hele strook van Wiert tot Nieuw-Wiert. Het zit eigenlijk vol met Romeins en middeleeuws. Tot de Wierterbergen, grafheuvels. En zo loopt dat eigenlijk naar de banen en naar het Ven en naar de Piel. En hoe lang doet je dat al? Ik denk 44 jaar. Serieus? Ja, Met een metaaldetector? ja, ja. En dan ziet je, nou laten we zeggen, ver voor de hype ziet je begonnen al door mij. Inderdaad. Ja. En wat was toen de reden om door mij te beginnen? Ja, dan heb ik dat altijd wel getrokken uit mijn oudheid en wat er in de grond zit, wat eruit komt. Romeinse tijd, middeleeuwse tijd. Ja. Heb je toevallig iets qua werk ook gedaan met Nee, oudheid? Nee, Nee? helemaal niks. Van toezoet mij gekregen? Ook niet. Ook niet. Nee. Maar wel goed opgelet met geschiedenis altijd op school, bijvoorbeeld. Ja, dat, ik ook niet. Nee. Oké. Maar dan schaf ze tegen een metaaldetector aan. Ja. Dat kunt je ook nog herinneren, dat Ja, eerste ja. apparaat. Ja, ja. Ja? Was dat dreigende gooien? Nou, nee, dat was eigenlijk slecht. Oké. Als je het vergelijkt met nou, zeg maar, is het echt ja, hobby-dingen, zeg maar. Het valt me op, je hebt geen koptelefoontje op, je doet het puur met het geluid van het apparaat zelf. Ja, Dus de oren zien nog goed. de oren zijn goed, ja. Ja, inderdaad. Kunt je nog even uitleggen, voor de mensen die totaal geen idee hebben, wie zo'n ding werkt? Want de kunt ze hem instellen, meen ik, op het soort metaal, geloof ik ook, hè? Ja, je kent hem op de gevoeligheid en op de diepte, grondbalans. Ja, daar zit eigenlijk van alles op tegenwoordig. Dus vroeger was het aanzetten, lopen, nu is het echt instellen op de toeren. En waar stelt je hem op in? Ja, deze dus die er automatisch goed. Weet je. Waarom zie ik er nou een meulentje door onderin? Dit is voor akkerlanden. Ah, En dan zeg ik bijvoorbeeld. Even kijken. Dan kan ik hem instellen. en wat zeggen die cijfers? Is dat gevoeligheid, diepte? Dat is diepte, ja. En gevoeligheid. In 45 jaar denk ik dat je toch wel wat uit de grond gaat. Kijk even bijvoorbeeld je muntje. Wacht even terug. Ja, dan heb je dat. Wat is het voor een muntje? Nou, dat is een liard. Dat is eigenlijk 16 en 1700. Ja, dan had je heel veel liard, zie je. Einde liard. Is dat ook weer En er een... werden in Luik geslagen. En Luik, dat duurde toen bij de Nederlandse provincies. Belgische gebied. Belgisch Limburg en Limburg, dat duurde toen bijeen. En toen hadden ze nog de liards. Toen hadden ze nog geen gulden centen of... Wat grappig. Maar die zien dus heel algemeen? Dat is niks dat is heel bijzonders? algemeen, die liggen overal. Die zijn er heel veel van geslagen. Heel veel dus. van geslagen, ja. Ja, Als ik net was begonnen, was ik toch heel blij mee geweest. Ook met dat verhaal van de liard erbij. ja Want dan denken ze misschien dat het iets heel bijzonders ja, is. voor mij is dat niet meer bijzonder. Wat is voor ook nog wel bijzonder? Ja, Romeins en middeleeuws.
En dan leeft ze zilver of goud. Is een tijdje geleden niet nog in de contraien iets heel bijzonders gevonden? Of was dat een stuk de Aan de andere kant? kanten van Susteren, echt. Ja. Wat hebben ze door ook alweer Hebben ze gevonden? toen gouden Keltische munten gevonden. Wat? Ik heb ook vorig jaar in Buckingham een documentaire over de Romeinse munt. Ja, daar hadden ze een... Of dat was het, ja. Ja, Ja, daar hadden ze, ik geloof 3000 of 4000 Romeinse munten in één. ja. De Romeinse schat was dat. Ja, kind, dat is nou net omdat ik op zoek ben naar zulke dingen. Zeg maar. Wat is het? Waar ziet je nou in die 45 jaar het vrolijkst van geworden qua vondsten? Zilver Romeinse munten, een paar gouden munten. Heb je toen eens ook een vitrine? Ja, Uiteraard. ja, hè? uiteraard. Maar wie gaat ze dan determineren? Heb je inmiddels zoveel kennis in hoe dat je... De meeste, weet ik zo, als ik het bekijk, dan weet ik al wat het is. Of er moet echt heel bijzondere dingen zijn, dan is het... En hoe lang geleden is het dat je iets echt bijzonders hebt gevonden? Ik denk een jaar of 4, 5 geleden. Wow, dan moest je geduld hebben, hè? Ja, ja, echt topfondsen, zeg maar. Je vindt natuurlijk wel zilvermunten, die kom je een stuk of 5 of 10 per jaar wel tegen. En de leersvul, denk ik, over de geschiedenis. Want dan ga je zo op een gegeven moment dan ga je automatisch zoeken aan de hand van wat er gevonden is. Ja. Wat is dan het allerleukste? Is het vergaren van kennis? Ja, de mooie vondsten vingen natuurlijk, topvondsten. En als mensen bij jou op bezoek komen, dan vertelt je natuurlijk veel verhalen. Ja, natuurlijk. Dan zien ze dat liggen en dan vragen ze wat is dat, wat is dat. En dan... Heb je enig idee hoeveel... Want er zal zeker een community zien van mensen zoals dat u. zijn verenigingen. Die hebben dan 1 of 2 keer per jaar een zoekdag. Dat zijn met 2000, 3000 leden. En dan hebben ze een zoekdag en dan stoppen ze penningen met een nummer op. En dan gaan ze allemaal tegelijk de akker op. En dan, ja, wie hem de meeste penningen heeft, wie heeft de meeste zegt de kans op een prijs te hebben. Is dat leuk? Dat is ook wel, voor een keer is dat leuk. Ja? Ja. Voor een keer is dat leuk. Voor Ja. andere zoekers te ontmoeten. En over de hobbitbuurten. Is meer sociale, Ja. sociale component. Ja. Nou ziet je naartoe gegaan omdat je weet wat er hier vroeger allemaal geweest is en Ja. zo. Er moest volgens mij wel formeel toestemming vragen of wie gaat dat? Je moet toestemming aan de boeren vragen, ja. Maar dit is een gebied wat nou industrietrein wordt. Dit wordt van de gemeente. Dus dit hier wordt dadelijk toch gebouwd. En hier zijn al opgravingen geweest. Dit stuk. En toch wordt je nog... Daarna, ja goed, dat wordt weer dichtgeschoven. En dan heb je toch weer kans dat er wat ligt. Ja, want die archeologen die werken ook onder tijdsdruk, hè? Want Ja, als dan moet er die- bebouwing gepland is, Ja, die gebouwen die werden gepland natuurlijk. En dan, hebben ze ook wel eens ingeschakeld om een verloren trouwring terug Ja. te vinden. Ja, ja, een paar keer wel. een paar keer. Ja. Mensen die in de tuin werken, zeg maar. Ja. Ja, die verliezen ze dan een ring en dan toch wel een keer of 4, 5 dat ze een ring teruggevonden hebben. Altijd teruggevonden. Altijd teruggevonden, ja. Ja. Ja, als ongeveer de plek werd, dan... Ja. Mensen geven dan toch wel aan, ongeveer door ben ik in de tuin geweest. Dat is dan toch ook leuk als ze voor zo iemand Ja, deden. dat is wel leuk, ja, zeker. Want dat zien objecten, die ringen, die hebben natuurlijk een enorme emotionele waarde. Ja. Die mensen die scheten in de stress, Ja. die komen dan bij jou goed. Ja. Jij vindt hem terug. Ja. Hoeveel flessen bier heb je door al aan overgehaald? Geen flessen bier. Cadeaubonnetje. Wel eens wat Pools eieren gekregen met Oh, Poolse Poolse. chocolade-eieren. Dat was net in het iets van Poolse. Ja, dat is... Het is... maar ik zei toen straks al even zo van... Gij wordt al lang voor de hype, wordt gij bezig, gij Ja. mee. Is het nog steeds een hype? Is het nog steeds zo populair? Ja, Ook onder dus jongeren? de jongeren ook tegenwoordig heel veel. Is dat een goede ontwikkeling? Ik denk het wel. Want? Ik denk dat ze beter in de natuur rond kunnen lopen, bewegen, buitenlucht, dan achter de computer. En Ja. dat is al vooral door de coronatijd gekomen.
Dus konden de jeugd kost nergens hier. En die kochten dan zo'n ding en die zijn dan blijven hangen, zeg maar. Kloppen ze nog wel eens aan bij je oog voor expertise? Jongere Ja, generaties? Ja, als ze elkaar ontmoeten, dan vragen ze wel dingen natuurlijk, ja. Is toch leuk, hè? Dat is zeker leuk. Ja. Ja. Ja, fijn dat we even koesten kletsen. Het was alweer een tijdje geleden, hè? Immers met een metaaldetector. Ja, lang geleden. Maar dat was dat was ook in Nederwiert. Dat was in Nederwiert, was dat. Want nu dat hotel staat. Ja. Ja, dat kan. En die hadden toen en dat was jongere generatie. Dus Oké, ja. duidt me deugd. Want als de jeugd dit gaat doen, leren ze automatisch iets over geschiedenis. Ja, zeker. Win-win. Win-win situatie, ja.